Als het nou lijkt, dan hebben we een soort reconstructie van de wegen van Zwagerbosk. En dat betreft eigenlijk de Heidewei, de Boskwei, de Bosdwarswei en de Bremwei. Die worden helemaal opnieuw, het asfalt gaat eruit. Op de Heidewei wordt een stuk riool omgebracht. En de rest doen wij wat deelreparaties. Dus dan pakken we in principe wat calamiteiten op, waar het meestal last van hebben. Dus dat doe ik een liet stukje van de riool. En dan is de bedoeling dat we een puintverdering ombrengen en opnieuw alles weer mooi opnieuw bestraten. Maar al die kleurrijke stenen. Het knapt echt en het frist echt op. Nou, het is heel belangrijk dat we leefbare dorpen hebben en dat we zorgen dat de dorpen verkeersveilig zijn. En met deze herrichting, nou, je ziet het asfalt wat er nu ligt, is het in zeer slechte staat. En we gaan nu proberen het asfalt verwijderen en dan brengen we klinkers voor terug. En dan zie je dat je gewoon het dorpse karakter, het authentieke karakter van het dorp krijg je terug. Daardoor krijg je ook een stuk uitstraling van het dorp, fijn om in te wonen, een stuk leefbaarheid. Dat willen we graag terugbrengen in het dorp. Er komen stenen in die weer reed, zwart wordt er broekt, geel wordt er broekt. Er komen al die leuke kleurtjes in. En wat een heel groot voordeel is van klinkers, je ziet toch op een wegdek waar klinkers liggen dat de weggebruikers daar dachten hun snelheid matigen. Dus het is ook gelijk een stukje verkeersveiligheid. De kruising wordt even extra accentueerd, zeg ik maar, vanwege de veiligheid. Daar komt ook even een andere kleurstien in. En er komen nog wat verkeersremmende maatregelen worden genomen. Dat bij elke kruising komt er een soort lusje in dat je even de bocht om maakt. Bij de voorbereiding van de werkzaamheden hebben we een aantal grondmonsters genomen. En dan zagen we inderdaad dat er op een bepaalde locatie een behoorlijke bodemverontreiniging was. En die moeten we eerst wegnemen voordat we aan de werkzaamheden kunnen beginnen. Dus we hebben eerst een aantal saneringswerkzaamheden. De vervuiling is dusdanig ernstig dat hij niet mag blijven zitten. Dus we zijn ook wettelijk verplicht om op te ruimen. En het gaat over een tracé van ongeveer 25 tot 30 meter. En zit dat diep? Dat zit vrij dicht onder de asfaltlaag. Heeft er nooit ooit eens eerder aan een benzinepomp gestaan? Daar hebben we dus heel druk naar gekeken, maar die heeft er inderdaad nooit gestaan. Nee. Dus het is ook niet te herleiden waar het vandaan komt. Het is best wel een beetje een mysterie. Is dit voor jou nou een grutwerk? Nee, dat is net een grutwerk, een normaal werk. Ja. Een leuk werk, er zit van alles wat in. Maar het is net een grutwerk, nee. Enige overlast voorkom je niet. Maar als je zo kijkt, het is opgeknipt in 4 fases. Dus 3/4 van het dorp is nog steeds erg goed bereikbaar. En 1/4 is minder bereikbaar. Zo kun je het ook weer zien.